Hoi, ik ben Mark. En ik ben Yannick. En wij zijn van Kikker TV. En Mark hier komt uit Middelburg. En ik kom uit Vlissingen. En we gaan eens even kijken hoe het hier s'avonds is in Oostburg. Kijken hoe het is als buitenstaander, als toerist, als niet-Oostburger eigenlijk. Dus gewoon even kijken waar je een beetje lekker kan eten, of je goedkoop kan eten, of er iets leuks te doen is. En ja, we nemen de camera gewoon mee. En we nemen jullie gewoon mee. Ja, klaar. Oh, ik liep bijna tegen dat ding aan. Hé, daar is de Zeeuwse meisjes. Ja? Zie je? Nee. Daar is het. Daar! Daar! Oh, daar. Nou, we hebben een pizzeria gevonden. Pizzeria Melody Muziekcafé. En gaan eens kijken of het hier lekker is en of het een beetje goedkoop is. We zijn meteen bij een heel leuk café-restaurant beland. Waar je pizza kan eten, uit kan gaan, dansen, muziek, alles is er. Heel gastvrij, heel open meteen. En ja, we werden meteen als echte gasten onthaald. En zijn hier lekker op onze pizza aan het wachten. Wil je nog wat zeggen, Mark? Nee. Dan doe ik het. Eet smakelijk. Nou, het was een heerlijke pizza. Nu is die op. Nou, het was heel leuk. We hebben voor 21 euro nog wat 3 drankjes kunnen kopen en 2 gigantische pizza's. Die ook nog eens heel lekker waren. En dat gaan we nog een keer doen.